Nou, daar heb ik wel een aantal slapeloze nachten van gehad, hoor. Ja? Dat ga je niet in je kou kleren zitten. Peter Visser kreeg slechts een anderhalf voor zijn haring, die er volgens de test walgelijk uitzag. Ik sta hier om een goed product te verkopen en niet om mensen rommel te verkopen, zoals hun dat klassificeren. En de meeste mensen krijgen meestal complimenten van alles. Dus ik begrijp het commentaar eigenlijk ook helemaal niet. Zuur is de uitslag ook voor zijn vrouw, die als Keniaanse trots is dat ze een 10 haalde voor haring schoonmaken. Ik krijg wel altijd complimenten van mijn haring. En je staat nu met de Algemeen Dagblad haringtest in je hand. Ja. Je bent niet blij met de uitslag, hè? Nee, zeker niet. Nee. Wat vind je ervan? Nou, wij vinden het wel vreselijk. Ze maken er werk van om goede vis te verkopen. En die ene dag dat de controleurs kwamen, ging het goed mis. Nou, misschien is die dag daarvoor wel een beetje slecht weer geweest. Dat we een vaagje haring zeg maar, iets langer in de koelcel hebben gehouden. Waardoor hij te ver doorgerijpt is. Ja. Dat ben ik van mening. En ja, dat hij niet goed schoon is gemaakt. Ja, we hebben een misse dag gehad. Laat ik het zo maar zeggen. En dit zijn gewoon momentopnames. Ik bedoel, als je thuis een keer spaghetti klaarmaakt, dan is het de ene keer ook lekkerder dan de andere keer. Ja. Maar wij zijn er natuurlijk wel voor om het proberen, om het zo goed mogelijk te doen. Ja. En dit is gewoon een slecht moment geweest voor ons. Smaakt die? Goed? Lekker vet.